We zijn vandaag op Kasteel Wittem. En daar heb ik een afspraak met Ronald de Meij. Ronald de Meij, ja, op een kasteel wonende, eigenaar van een kasteel. Wat is er dan eigenlijk? Kasteelheer? Of is het misschien nog een ridder? Of een graaf? Ronald, als er hier aan de venster uitkijkt naar het prachtige park, waant zich dan niet een aantal eeuwen geleden? In het begin houden ze dat wel. 17e, 18e, de heerlijkheid Wittem. Ja, in het begin houden ze dat wel, maar het gaat heel snel over. Ja, dat heel gewoon noodzakelijke over. Door het zakelijke, door het standhouden van het kasteel en het standhouden van het bedrijf wat ze hier hebben. En dat is heel hard aan het werk om dat voor elkaar te krijgen. Dus ja. Het idyllische, dat is er heel snel weer vanaf. Ja. Dat is maar kort bestil. Ja, maar als je dan toch even die momenten waar ze dan dieper nadenkt, zo over een eeuwen terug is, en als het dan weer in herinnering gebracht wordt van welke grote mensen uit de geschiedenis, een aantal van die Kareltjes, die wat hier geweest zijn, de grote, de vijfde, Peter, waar hij het hier gelogeerd, ja, komt dat niet weer terug? Nou, het is heel af en toe als je weer in de beuken kijkt en verhalen hoort, komt dat zeker wel weer terug. Karel de Grote is hier overigens niet geweest, dat wordt te vroeg. Dat wordt in de 9e eeuw en het kasteel dateert vanuit de 11e eeuw. Ja. Dat is een misverstand wat veel op internet wel stijgt, maar Karel de Vijfde inderdaad is hier wel geweest. Ja. Maar ook leest ook heel veel van prins van Oranje, die in zijn tochten tegen de Spanjaarden hier ook vrij langdurig is geweest. Dus dan komt dat wel weer terug en dan dwaalt ze wel weer even af, maar nog, dan wordt toch weer regelmatig snel weer terug in de realiteit geduwd. Maar dat maakt het kasteel wel heel erg interessant en mooi, en ook om aan gasten te vertellen die hier dagelijks komen, om toch aan te geven wie hier allemaal geweest is. En zeker als ze in deze toren slapen, is dat toch wel leuk om dat aan te geven. Ja. Dit is één van de torens waarvan we zitten. Oorspronkelijk waren er meer torens. Ja, 5 torens op het kasteel geweest. De grachten eromheen. Het is eigenlijk een authentiek kasteel, wie het middeleeuwen, zeg maar, met een gracht eromheen als verdediging. Ja. Wat geeft dat voor gevoel bij de gasten? Nou, de gasten, zeker als ze het vooral de weekends vertellen, en we doen het altijd persoonlijk, we zijn elke dag hier aanwezig, we ontmoeten onze gasten ook dagelijks. En dan is het wel heel leuk om juist in die rustige momenten de gast toch te vertellen hoe ze zijn. En sommige gasten hebben zich een beetje ingelezen, omdat ze het zelf heel interessant vinden. En sommigen zijn echt verrast door de rijke historie die het kleine kasteel, wat het op dit moment natuurlijk is, ten opzichte van vroeger, wie een heel groot en belangrijk kasteel, zeker in deze regio wordt. En als ze dan de verhalen kind vertellen die zich hier een beetje hebben afgespeeld, vinden gasten dat heel erg mooi om naartoe te luisteren. Beperkt ze dan dit tot kasteel Wittem, of zetten nou, er liggen nog een aantal prachtige kastelen in de directe omgeving, bijna om de steenworp afstand. Komen de vragen van de gasten ook in die richting, of gaat in verhalen ook stuks in die richting? Nee, het is met name over kasteel Wittem en haar, de Rijksheerlijkheid, het grote gebied in die tijd, waar het kasteel Wittem toen de belangrijkste rol in speelde. Ja. En dat beperkt zich wel. Dus er zijn inderdaad heel veel mooie andere kastelen hier in de buurt, die nog wel eens genoemd werden, zeker met wandelingen. We hebben een mooie kastelenwandeling hier klaar liggen voor onze gasten. Dan wordt er natuurlijk even genoemd dat ze langs die andere kastelen komen. Maar ja, de echte geschiedenis van het kasteel Wittem, die bezit ik. Maar de andere kastelen, die hebben weer een hele eigen geschiedenis. Ja. En dat is een beetje globaal, geef ze dat maar aan. Ja. Natuurlijk concentreert ze zich op hun eigen kasteel. Ja, maar wie aan het begin wist pas dat overgenomen had. Toen had ze inderdaad nog het idee van, dat is als kasteel hier. Maar wie is eigenlijk op dat idee gekomen? Had ze beter gewoon een hotel in het centrum van Maastricht kunnen pakken, of een restaurant
Nee. Onze droom samen met mijn vrouw is immer geweest om zowel iets kleinschaligs te doen, een kleinschalig hotel te doen, met een kleinschalig restaurant erbij, maar wel in een pand die echt aansprak. Ik hou mijn hele leven al van hele oude gebouwen. Vroeger toen ik klein was, ging ik zocht ik de oude gebouwen en oude kerken al op. Dat is er altijd ingebleven. En veel wou we per se zo gaan doen in een aansprekend pand. En niet in een pand waar er al zoveel van zijn. We wou gewoon een uniek pand waar de gasten die hier komen, alleen al door het pand al betoverd zijn of in ieder geval bevangen zijn van de pracht, maar ook de intimiteit die dit kasteel toch wel heeft. Daar zijn we echt naar op zoek gegaan. Ja. In deze torenkamer, wat heeft zich hier afgespeeld? Ja, exact zou ik dat niet weten. Het is wel de oudste toren die al in de 11e eeuw genoemd wordt. 12e eeuw, eigenlijk begin 1100. Wat zich hier al heeft afgespeeld, daar moest ook niet te lang bij nadenken. Hier is zoveel afgespeeld, dat op dit moment vinden hier belangrijke vergaderingen plaats. Mensen die in een klein gezelschap toch in een speciale locatie willen vergaderen. Maar was dat niet toen ook al? Ik denk dat het toen ook al zo gebeurde. Ik denk dat er toen ook al belangrijke mensen hier zaten om zaken met elkaar te bespreken. De voorbespreking voor wat uiteindelijk in de grote zaal dan verteld wordt. Dat is ook een grote zaal, zeg maar. Ja, precies. Die is weliswaar in de tijd van Plettenberg eigenlijk een beetje tot stand gekomen en de familie daarna de Merkelbach. Rond 1700? 1700, de 18e eeuw inderdaad, zo maar even ruim pakken, dan zitten we goed. Maar dit is nog echt de toren en met 5 torens die rondom de binnenplaats hebben gelegen. Zoals het echt in de oudheid was. En in de tijd dat prins Willem van Oranje bijvoorbeeld hier bijna een maand heeft gezeten. Die zou best wel hier ook hebben gezeten kunnen hebben. Dat zou zomaar kunnen. Ja. Dus dat is wel leuk om dat af en toe... Of dat er nog rekeningen naar open staan in het hotel? Nee, wat dat maar hoor. Dan kon zich nu nog het Koningshuis gewoon om te vragen of dat nog opgelost kan worden. Dan hebben ze meerdere ruimtes hier beneden. Hier is de indeling zo'n beetje grof gezegd hier beneden. Dat is 2 zalen, dat hebben ze een kleine lounge. Ja. En deze kamer hier, dan voor de benedenruimtes. Ja, de benedenruimtes. Het kasteel bezit niet echt een kelder, maar een souterrain. Dus ongeveer we nu bovenop zitten, dat zijn de keukens en de voorradenkelders. Boven zitten, vroeger was dat nog een echte kerker, een gevangenis in de tijd dat de familie Roding het kocht van Freule Merkelbach. Wordt dat ook nog echt een kerk met een hek erin, die hebben ze wel allemaal verwijderd. Dat is op dit moment de voorraadkelder. Dat betekent dat er in de kerker gekookt wordt? Nee, dat is de voorraad. Daar staat alles lekker koel. Het is een hele dikke moeren, dus daar de buitenlucht en het licht komt daar niet. Dus dat is echt een voorraadgedeelte waar we de producten neerleggen. En de rest is allemaal keuken, spoelkeuken, keuken en toiletgroep. Waar we nu zitten is inderdaad de torenkamer, die grenst aan onze bar. Voor onze hotelgasten, maar ook voor mensen van buitenaf. Een gezellige bar gemaakt, een lounge waar u een lekker glaasje wijn en een kaasplankje kunnen eten of zo. Of een kopje koffie, een stukje vla. En dan hebben we dan het restaurant Violin, waar wij van donderdag tot zondag lunch en diner maken. En we hebben nog wat grotere zalen, dus onze Prinsenzaal, die we gebruiken voor ceremonies en voor grotere gezelschappen die door een vergadering of een workshop of een of andere meeting, een receptie of zelfs een feest willen houden. En dan wordt verleerd vergeten het terrasboeten, hè? En dan hebben we de mooie zomermaanden gelukkig nog het terras. We hebben al een paar terrasdagen gehad, eind maart zitten we nu, dus dat is al heel erg leuk. En het terras is natuurlijk een uniek iets waardoor men ook de drempel niet heeft die de oprijlaan toch een beetje met zich meebrengt. Met het terras zien we toch dat jullie dat veel minder hebben en lekker op het terras gaan zitten om zomaar iets te drinken. En kijken dan uit op een prachtig park met heel, laat ik het even noemen, gekke bomen. Ja, eeuwenoude bomen. Eeuwenoude gekke bomen. Er staan 5 bomen in die in de tijd van Plettenberg geplant zijn. Dus wat dat betreft heeft het wel een enorme historie. Dit park is aangelegd in de tijd van Plettenberg, graaf van Plettenberg, die zoals je weet ook de weg heeft aangelegd en de molen en een heel aantal andere zaken hier in deze regio. En dat is eigenlijk nog steeds redelijk intact, het is alleen een stuk kleiner geworden.
landschap, Limburgs landschap heeft ook een aantal. Het van Plettenberg nog wel de sneeuwklokjes geplant zijn. Dat denk ik niet. Nee, die zijn er gewoon wild terechtgekomen. Ja. Ik vind dat prachtig, langs de kant van de Gulden is het helemaal wit kleurt. Ja. Dat is een van de eerste bloemen die wat ooit komen. Ja. We hadden een speenkruid wat er tussenin groeit nog. Dus het park, maar dan denk ik ook bijvoorbeeld aan de bronnen. Ja, er is in het gebied heel veel bronnen. Dat is ook een reden waarom er zoveel brouwerieën worden en nog steeds misschien wel zijn. De grachten worden gevoed door die eigen bronnen. Het is daarom ook heel erg drassig. Ook een reden waarom het kasteel hier gebouwd werd. En niet bovenop de berg, maar in het dal, omdat het een drassig gebied is en in die tijd dus heel moeilijk aan te vallen wordt. Moerassig eigenlijk. De Hollanders zeiden ook al over Limburg dat het een moerassig gebied wordt. En dat wordt hier zeker het geval. Dus heel veel bronwater, ook mooi om te zien. Maar bleven die in de winter bevroest zitten? Nee, het is immer 10, 11 graden wat naar boven komt. Er komt, als het heel helder is, een heel klein vliesje op. Ja. Maar het loopt er niet door voor de gek houden, want het is eigenlijk zo wel weg. Mijn dochter is er ook al 2 keer ingevallen. Oh. Dus ik dacht toch dat het helder was, maar dat is niet zo. Dat is natuurlijk warmwaterbron, mooi. Ja, het is immer 10, 11 graden wat naar boven komt. Dus zeker bij de bron zelf helemaal geen ijs natuurlijk, maar ettelijke meters hierop gebeurt dat dan. Maar het wordt iedere keer toch wel 10, 11 graden aangevoerd, dus dat bevriest niet echt. Nee. Er is altijd een beetje damp bovenop de grachten en de vijver liggen, vanwege die temperatuurverschil. Ja. Dat is ook mooi om te zien. Van de grachten noord, de overstroom naar de vijver in. Naar de vijvers, ja. En loopt dan weer een stuk weg daarachter als er te vuil in de vijver staat. Ja, hier de Geulen loopt het via een onderloop van de grachten en aan de achterkant loopt het uiteindelijk in de IJzerbeek. Die uiteindelijk allemaal via de Gulpen en dan de Geulen komen. Ja. Dus heel veel bronwater verdwijnt erin. Wat vindt u zelf het prachtigste aan park, kasteel, torens? Wat is steeds nog boeit, hoe ze van zegt van, nou dat is nog net. Nou, de blik vanuit het park richting het kasteel, dus met de oude toren, dus de voorkant kennen de meesten nu wel. Dat is ook wat meestal op de aanzichtkaarten staat en het meeste gefotografeerd wordt. Maar eigenlijk is de achterkant met de toren vanuit het park is het mooiste zicht. Heb je daar die bankjes verstoord? Daarom staan die bankjes, die worden hopelijk nog deze zomer vernieuwd, zodat er weer lekker prettig zitten kunt weer. Maar daar zie je eigenlijk de eeuwen en de moeren en de gevels van het kasteel, zie je de eeuwen voorbij trekken. Ja. En dat is wel erg mooi, vanuit 12e eeuw zie je gewoon door de verschillende tijdperken, als een lappendeken verdwijnt dat in die gevel, waardoor ze uiteindelijk in de 18e eeuw terechtkomt. En dat vind ik de mooiste blik van het kasteel en die blijft altijd integreren, die blijft altijd mooi om naar te kijken. Ja. En gelukkig kunnen ze er zelf ook nog wel eens verwonderd naar staan te kijken van. En dat is het mooie van zo'n pand, het blijft altijd, elke dag opnieuw, heel erg mooi. En mooi om naar te kijken. Ik noemde het voorbeeld steeds van, als je door het park gewoon wandelt. Als ik zelf hier rondgewandeld kom, langs de Wittemerallee, dan pak ik altijd een rondje van het park, pak ik altijd met. En het is, wie ze zegt, het is steeds van een andere kant. En loopt eigenlijk alleen maar te kijken van welke pracht en iedere keer weer opnieuw. Ja, zeker nu de lente er weer aan begint te komen en alles weer begint te groeien en de bloemen en de planten weer dadelijk weer mooi staan. Ja, dan is het toch wel, dan zie je de weg niet meer zo goed. Wat natuurlijk toch een beetje jammer is hier in het park, dat de weg zo best veel lawaai maakt. Maar dan is dat een beetje afgesloten en dan is ze helemaal weer in het park en dat is wel erg mooi om dat inderdaad te ervaren. Ja. Dan willen we deze bedanken voor dit gesprek en voor de uitleg over dit prachtige kasteel. Keer gedaan. Ja. En kijkers, ik heb het net zelf al gezegd, als je hier langskomt, langs de Wittemerallee, een rondje door het park, prachtig om te zien. Een van de mooiste kastelen wat hier in de omgeving ligt. Ronald, hartstikke bedankt voor dit gesprek. Graag gedaan. Bedankt dat je op bezoek bent geweest. Ja, heel graag.